22 januari overleed Koos Andries op 91-jarige leeftijd. In deze column wil ik vertellen wat voor een geweldige, indrukwekkende, aardige, ondernemende en warme persoon Koos was. De meeste Nederlanders kennen Koos Andriessen als de oude minister van Economische Zaken tijdens Lubbers III in 1989. Sommige hele oude mensen kennen hem als jongste, 34 jaar, EZ-minister in het kabinet Marijnen. Toen heeft hij trouwens als minister in 10 jaar heel Nederland van het steenkolengas gehaald. En heeft hij het nieuwe aardgasnetwerk uit Groningen aangelegd. Waarin iedereen nieuwe pannen moest kopen en zelfs vaak een nieuw fornuis aanlegde. Maar Koos Andriessen was ook de hoogleraar die hele nuttige boeken schreef die veel mensen de beginselen van economie bijbrachten. Hij werkte daarna 22 jaar, waarvan de laatste 7 jaar als topbaas bij Van Leer Vaten. Een trots, gigantisch internationaal familiebedrijf met 16.000 mensen in 35 landen. Wat overal olievaten en sluitingen maakte en wat een powerhouse werd. Koos werd daar universeel geprezen als een oprecht, eerlijk en topbestuurder die altijd als baas zijn mensen de eigen verantwoordelijkheid gaf. De aandelen van Van Leer zaten trouwens in een stichting en alle winsten gingen naar het opleiden van kids van 8 tot 13 jaar in de 35 landen waar Van Leer actief was. Ik leerde Koos Andriessen zelf kennen in 1997. Ik had samen met Jan Prins en een groepje mensen de Internet Society opgericht, de stichting die alle internetstandaarden regelt. Jan had Koos gestrikt als voorzitter en we hadden een bestuur van 12 man, inclusief gigantische ego's met bijbehorende discussies. Koos kon daar zo soepel mee omgaan. Hij luisterde naar iedereen, waardeerde iedereens bijdrage, kon heel goed domme ideeën elegant afblazen en uiteindelijk met een prachtige eindformulering komen waar iedereen zich in kon vinden. Toen vroegen we hem natuurlijk als commissaris bij ons starterbedrijf Intrimic, waar hij dezelfde talenten vertoonde. Hij redde ook nog even het NEMO, het Science Museum, zorgde als commissaris bij ING, dat Libertel werd gestart in Limburg, was voorzitter van de ICD, een stichting voor digitaal onderwijs, symfonisch orkest in Rotterdam en nog veel en veel meer. Koos had vaak simpele, krachtige ideeën die werkten. Hij stond altijd klaar voor mensen. Geld interesseerde hem niks, alleen voldoening en een calvinistisch plichtsbesef. Ik heb nooit iets kwaad in hem kunnen ontdekken. In 2006 vroegen we Koos als ISOC nog als voorzitter van de glasvezelwerkgroep, van gas naar glas, waar ISOC een flink pleidooi op zette om glasvezel stevig in Nederland te gaan promoten. Natuurlijk ging hij daar helemaal enthousiast als voorman voor. De laatste jaren trok hij zich terug en bezocht ik en Jan Prins hem af en toe. Toen ik 2014 aan hem vroeg of hij nog iemand wilde ontmoeten, was zijn antwoord Ruud Lubbers. Zo gezegd, zo gedaan. Ruud wilde ook graag en zo haalde ik hem op met mijn Tesla en reed Ruud Lubbers zelf als een van de allergrootste fans van elektrische rijden naar Wassenaar toe. Daar zaten de heren urenlang verhalen uit te wisselen, variërend van Gorbachev en Reagan tot milieubeleid. Lubbers stelde ook dat hij eigenlijk in 1989 naar Koos was gegaan om advies te krijgen wat voor minister van Economische Zaken hij moest nemen. Maar dat Koos direct had gezegd dat hij het een grote eer vond en dat hij het graag wilde doen. Zo is het gelopen. Er is een prachtige 3 uur durende marathoninterview waarin je Koos Andriessen over alles van hoogleraarschap, minister, voorzitterraad van bestuur van Geer, weer minister, alle andere activiteiten die je oppakte kunt horen. Heerlijk om naar te luisteren en een vertegenwoordiging van een tijdbeeld hoe Nederland goed bestuurd werd door mensen zoals Koos Andriessen die zich niet lieten leiden door de waan van de dag. Dank je wel voor je passie, je betrokkenheid, je wijsheid en je besluitvaardigheid, Koos. Je wordt gemist.